Yan, kita mau jalan-jalan keliling ke kota Buhus, naik batu. Ramai kapalnya, penumpang ramai banget. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue à bord. Je m'appelle France et pour la pendant 30 minutes, je vais donner quelques explications sur le canal Joli-Bruges. Hello ladies and gentlemen, welcome on board. My name is France. About the next 30 minutes I'll give you some more explanations of the canals of our lovely city, Bruges. Nou, we beginnen meteen met de oudste brug, is de Wiebrug, dateert van de Yang ngasih ada 3 bahasa, deze kant Belanda, is Prancis, gerenoveerd, de Inggris. andere kant niet, gaat was op een brug. Et on commence avec le pont plus vieux de la ville, s'appelle le pont Wiebrug, 14e siècle. Cette côté s'est rénové, l'autre part, plus d'argent en Bruges. And we start with the oldest bridges called the May Bridge, dates from the 14th century. And this side is renovated, the other side not. No more money left in Bruges. De volgende brug is de paardenbrug. Waarom noemen ze dit de paardenbrug? Vroeger stopten de koetsiers hier om water te halen voor het paarden. Le pont souvent, c'est le pont cheval. Pourquoi ce nom pont cheval? Parce que les carriages arrêtent ici pour prendre de l'eau pour son cheval. The next bridge is the horse bridge. Why they call it the horse bridge? Because the carriage they stopped here to take water for their horses. Apa? Mau pindah lagi? Het kanaaltje hier op je rechterkant, dat gaat naar Gent, is ongeveer 40 kilometer. Le canal derrière le pont, ici à droite, vers du Gand, à peu près 40 kilometer. The canal on our right goes to Ghent, about 40 kilometers. Oh. Ja, pachtla. Na de brug hier voor ons zien we de toren van de Sint-Anna-kerk, is in een barokstijl en is een van de meest romantische kerkjes van de stad. Ici en face, on a le tour de l'église de Sainte-Anne, en style baroque, et c'est une des plus romantiques églises de la ville. And from the west we can see the spire of the Sainte-Anna Church. It's in a baroque style and is one of the most romantic churches in town. No panic sir, I'm already married, eh? It's looking so white. Worried. En de kanaaltjes of de rijtjes zoals de bruggen noemen zijn 16 kilometer lang, 41 bruggen en de diepte tussen 1 à 3 meter. Les canals sont environ 16 km longs, 41 ponts et une profondeur entre 1 et 3 mètres. The canals are about 16 kilometers long, 41 bridges and are between 1 and 3 meters deep. No, Sofa. Ja, Sofa nggak boleh. En de huizen zijn ook zeer duur. Hier als voorbeeld straks op je rechterkant, het huis bijna gerenoveerd. Het is wel een heel groot domein. Het komt de bierbrouwerij met de datum op de gevel 1675 staat de koop voor slechts 3 miljoen euro. Et les maisons sont aussi très chères, par exemple, la maison qui est presque rénovée, c'est une grande propriété, un vieux brasserie Aubière, avec la date sur le façade 575, c'est possible pour acheter pour seulement 3 millions d'euros. The houses are also very expensive. For example, the house on our right, almost renovated, is a big property, a former beer brewery, with the date on the facade 1675. You can buy for only 3 million euro. Credit card revert, card credit accepted, credit card accepted. 3 miliar euro. Mahal banget ya?
En het kanaaltje na de brug op je rechterkant staat in verbinding met de Noordzee. De eerste havenstad is Zeebrugge, 12 kilometer. Le canal derrière le pont à droite vers la mer du Nord. Première porte, Zeebrugge, 12 kilometer. The canal on our right goes to the North Sea and the first port is Zeebrugge, 12 kilometers. Wij waren nu trouwens in de oude haven van de stad. We zien dat alle huizen links en rechts hebben grote poorten. Ze hebben ook grote kelders om hun stopwagen te stockeren. En het gebouw hier voor ons met de toren is geen kerk, maar een oude poortersloge van de 15e eeuw. Waar rijke samenkwamen en handel deden. Et maintenant, on est dans le vieux port de Bruges. Et on voit des grands portes à gauche et à droite de la maison. Ce sont des maisons avec des grands cadres. C'est pour stocker son marchandises et le bâtiment. Ici en face avec la tour. C'est l'église et c'est le nom de bourgeois. C'est 15e siècle. Pour les riches commerçants qui font la commerce là-bas. We are sailing now in the old port of Bruges. And we can see it on the houses left and right. They have like a big gate, and then they have big cellars that was to stock their merchandise. And the building in front of us with the tower is not a church, but a old burgers lodge from the 15th century, where rich merchandise came together and did their business. En het pleintje hier voor ons is het Jan van Eyck plein en het standbeeld van de Jan van Eyck. Jan van Eyck was een schilder en behoorde tot de Vlaamse primitieven. We moeten straks nog een keer maken, want een brug hier links in de hoek is een beetje te laat voor ons. Dus bezoeken we de andere kant van de stad. La petite plage ici en face, c'est la plage de Jan van Eyck avec le statut de Jan van Eyck. Jan van Eyck, c'est un peintre primitif flamande. On va tourner parce que le pont ici en face à gauche est plus trop pour nous. Donc on va visiter l'autre côté de la ville. The small square in front of us is the Jan van Eyck Square with the statue of Jan van Eyck. Jan van Eyck was a painter and belongs to the Flemish primitives. And we need to make a U-turn here because the bridge on the very end to the left, it's a bit too low for us. So this is the other side of town. Jan van Eyck. Lomba. Rechts in de vlag van ici à droite le drapeau de Bruges. On your right you can see the flag of Bruges. En het grote witte gebouw naar de brug op je linkerhand is een oud Engels funkstaan van de 18e eeuw. Het is een oud. Er nog wat in de grond weer voor een mosje in Zuid de Angleterre. 18e siècle. Maintenant, unicorn. The big grey building by the bridge on your left is the old English consulate from the 18th century. Now the school. Mana sekolah mana? Ini kan? Oh ja, sekolah. En in een straatje hier recht voor ons op je rechterkant, net voor de vlag van Brugge, hebben we de oudste club van de stad, Café Vlissingen gedaan. De Vlamingen kennen misschien van de boeken op televisieserie Aspen. Dans le petit rue ici en face à droite, juste devant le drapeau de Bruges, on a le plus vieux brasserie de la ville, qui s'appelle Café Vlissingen. In the small street in front of us on the right side on the flag of Bruges, we have the oldest pub in town called Café Vlissingen. Café Vlissingen is met een zeer mooi interieur, een leuk terrasje voor de zon schijnt en natuurlijk lekkere biertjes de zon heet. Café Vlissingen is avec un très joli intérieur, une belle terrasse quand il y a du soleil, et évidemment des bonnes bières santé. Café Vlissingen with a lovely interior, a nice terrace when the sun is shining, and of course, very good beers. Cheers! En het huis zodanig op je linkerkant met de rode deur heeft een zeer mooie windwijzer van boven op het dak. Is het symbool van de architect. Le maison à gauche avec la porte rouge, une très jolie girouette en dessous. C'est le symbole de l'architecte. The house on our left with the red door has a very nice weather vane on top. It's the symbol of the architect. Okay. Rechts het Europa College, à droite Collège d'Europe, on our right the College of Europe. Okay.
En aan de brug op onze rechterkant is een lekker mooie huizen gebouwd in een typische Franse stijl met trappenhevels. We vinden ze ook in het noorden van Frankrijk en Nederland. Ici à droite, on a quelques très jolies maisons dans un style typique de Bruges, avec une façade escalier. On peut voir aussi dans la nord de la France et la Pays-Bas. On your right, you can see some nice houses built in a typical Bruges style with step gables. You can also find them in the north of France and Holland. En straks op je rechterkant zien we terug de vlag van Brugge. Links van de vlag hebben we een klein standbeeldje van een beertje. Het is de mascotte van de stad en ook van het voetbalteam Club Brugge. Ici à droite, on a encore le drapeau de Bruges. À côté le drapeau de Bruges à gauche, on a un petit statut de l'ours. C'est la mascotte de la ville et aussi le foot Club Bruges. On your right, we can see the flag of Bruges again. Left of it, you have a small statue of a bear. It's a mascot of the city and also from the football team Club Bruges. En aan de brug straks op je linkerkant enkele kleine huisjes, dit waren rotshuisjes. In dit geval zijn het de pelikaanhuisjes. We zien het embleem van de pelikaan boven de rode deur nummer 8. Was voor gepensioneerde kampklossers. Ici à gauche, on a quelques petites maisons, sont des maisons de Dieu. Ici sont des maisons de pélican. On voit l'emblème de pélican sur la porte rouge numéro 8. C'est pour les vieux, donc le lièvre. On your left, the small houses are drop houses or almshouses. In this case, are the pelican houses. We can see the emblem of the pelican above the red door number 8. It was for retired racemakers. En de hothuisjes vinden we overal in de stad. Ze zijn altijd klein en altijd een geschenk van de rijken voor de armen. Et les maisons de Dieu vont trouver dans tous la ville. Ils sont toujours petites et toujours un cadeau par les gens riches pour les gens pauvres. The club houses or almshouses we can find all over town. They're always small, always a gift from the rich to the poor. En het grote gebouw voor de brug op je rechterkant is het Oud Justitiepaleis. Dat ook op de 4 kleine torentjes, dit waren duiventorentjes voor de postduiven. Le grand bâtiment devant le pont à droite, c'est le vieux palais de justice, avec son 4 petits tours, son tours de pigeons, pour les pigeons au poste. The big building on the right is the old Palace of Justice, and you notice there are 4 little towers, they were pigeon towers, so no email, but pigeon mail. À links hebben we de vismarkt, à gauche marché aux poissons, on the left the fish market. Sopa, sopa. Sudah sampai lah kita. Ada Isa? Kanita? Sampai kita di sini. Mutar balik, selesai deh. En aan de brug hier voor onze Lieve Vrouwenkerk, een volledige twee bakstenen voor het standbeeldje van het kind van Michelangelo. Het is het enige standbeeldje van Michelangelo buiten Italië en het bestaat uit witte marmer. Derrière le pont ici en face, on a l'église de Notre-Dame. C'est construit en briques et bien connu pour le statue de Madonna avec en forme Michel-Ange. C'est la seule statue de Michel-Ange au nord de l'Italie. Et c'est un marbre blanc. In front of us we can see the church of Our Lady, completely made of bricks and well known for the statue Madonna with Child of Michelangelo. It's the only statue of Michelangelo outside of Italy, and it's in white marmer.
Michelangelo yang punya. Michelangelo. Yang orang Italia tuh. Yang tadi kita nih. Links de blauwe poort is de ingang van het Groningen Museum, waar enkele mooie schilderijen kunnen bewonderen van de Vlaamse primitieven. À gauche, la porte bleue, c'est l'entrée musée Groningen, avec de très jolies peintures de primitives flamandes. On the left, the blue gate is the entrance of the Groningen Museum, where we can admire some nice paintings of the Flemish primitives. En na de wal de brug straks op je rechterkant, het Groothuizen Paleis. Nu is het een museum voor antiquiteit. En de heren Groothuizen zijn heel rijk gekomen met het verkopen van Groeten, was een kruidenmengeling om bier te brouwen. En derrière le pont à droite, on a Palais Groothuizen. Maintenant, c'est un musée d'antiquité. Et les familles Groothuizen, ils sont très riches parce qu'ils font des Groeten. C'est des mix des herbes pour faire de la bière. Behind this bridge on the right, we have the Palace of Groothuizen. Now it's a museum for antiques. And the family Groot is becoming very wealthy because they were selling Groeten. It was a mixture of herbs to make beer. Yo, come on. Groothuizen. En volgens de connotatiebrug of liefdesbrug vergeet het niet voor later in de tour. Ici en face, le pont Boniface ou pont d'Amour. N'oublie pas, quand je retourne, je vais donner encore quelques explications. In front of us the Bonifacian Bridge or Law Bridge. Don't forget it for later in the tour. En hier rechts een gevangene, ici à droite un prisonnier, on the right a prisoner. Ini ada patung Michelangelo. Orang Italia tuh. Ini satunya bangunan jadi bangun sama dia di luar Italia. Yang desain sama dia. Ya asli Italia juga deh. No. Oh, samanya. Ah. En na de volgende brug op je rechterkant het Oud St. John's Hospitaal van de 12e eeuw. Eerste deel een kerk, tweede deel het hospitaal of ziekenhuis. Was ook een van de eerste ziekenhuizen in Vlaanderen. Et derrière le pont suivant à droite, on a le vieux hôpital de Saint-Jean du XIIe siècle. Première part une église, deuxième l'hôpital. C'est aussi un des premiers hôpitaux en Flandre. Behind this bridge on the right, we have the old St. John's Hospital from the 12th century. First the church, then the hospital. Was also one of the first hospitals in Flanders. And now we're going to tell a story in Flemish. It's only for the Flemish people. It's not possible to translate this because it's something in dialect. C'est pas possible pour traduire parce que c'est quelque chose en dialecte. En voor de Vlamingen die misschien het zinnetje kennen, zie van Brugge, zet je van achter. Dat betekent, bent u van Brugge, zit dan achter. Van dit ziekenhuis waar er vroeger een zonnetjes opkomen. En het eerste dat ze droeg van de mensen die binnenkwamen, zie je van Brugge, zet je van achter. Bent u van Brugge, zit dan achterin. Maar volgens dat zonnetje of die zuster, mochten de mensen van buiten Brugge eerst bij de dokter, zo waren ze op tijd voor hun trein te halen. Dat was misschien wel goed bedoeld, want de Bruggelingen waren er niet mee akkoord. Stel je voor dat je zelf altijd moet wachten. En later heeft Willy Lustenau, dat was een Brugse zanger, daar een liedje over geschreven en zongen. Zie van Brugge, zet je van achter en ook van voren in de rekening niet vasthouden. En dat betekent dat ook vooraan in de rij niet vaststaan. Voilà. Dat is een leuke Brugse anekdote. En nu hebben we de laagste brug op onze tour opgepast voor de hoofd. Et maintenant, c'est le pont plus bas de notre tour. Attention de votre tête. Now we got the lowest bridge on our tour. Be careful, boy, right. Et puis le Guillotinebrug, je dis, c'est le pont Guillotine. I call it the Guillotine Bridge. Wow. Paling pendek. Paling pendek. Oops. Dapatnya. Okay, all in order to va bien, no decapitations, very good. Welcome to Jurassic Park approach. Oh, macam lagi. Op de
de brug op je rechterkant heb je de NM1 en de Reno met een zeer mooie binnendijk. Die kunt bezoeken tot 6:30. Sur le pont à droite, on a l'entrée le Béguinage avec un très joli jardin et c'est ouvert juste à 6:30. On the bridge to the right, you have the entrance of the Béguinage. It's got a lovely garden inside and it's open until 6:30. En hier voor ons een oud sluizer, er is aan de andere kant het Mennewater en het waterniveau is 1 meter hoger aan de andere kant. Ici en face on a une maison de l'écluse, à l'autre côté c'est Lac d'Amour et le niveau de l'eau c'est 1 mètre plus haut à l'autre côté. And from the west an old block house, on the other side is the Lake of Love and the water level is 1 meter higher on the other side. Iya, terakhir nih. Muter kita nih. Yeay, banyak anu. Lakaner. Nah. Kaita. We bedoelt de Zwanen en we zitten er een 40-tal in de Brugse binnenstad. On a aussi des signes à Bruges, environ 40 au centre de la ville. They have some swans in Bruges, about 40 of them in the center of town. We hebben geluk, misschien de jonge zwaantjes van dit jaar, er zijn er 6, zitten hier helemaal recht. On a les chances, on a des jeunes cygnes ici à droite, ils sont avec 6 cette année. We are lucky, you can see the young swans on our right. There are 6 of them this year. En de eerste is een beetje bruiner, dat is het jongetje. Dus het jongetje is even 5 tussen, dat is een beetje moeilijk voor hem. Le premier un peu noir gris, ça c'est le garçon. Donc le garçon a 5 sœurs, donc c'est plus difficile pour eux. And the first one is a little bit darker. That's the boy. So the boy has 5 sisters. A bit difficult for him. Yang gelap itu. En na de brug op je rechterkant hebben we de bierbrouwerij Halve Maan met 2 lokale biertjes, Brugse Zot met Straffe Hendrik. En wanneer er bier wordt gebrouwen kan je het ook wel een beetje ruiken. Dus deze brouwerij is nog steeds zijn gebruik. Je kunt het ook bezichtigen, maar vooral proeven. Ici à droite on a une brasserie ou bière Halve Maan avec 2 bières locales. Brugse Zot, ça veut dire le coup de Bruges. Et Straffe Hendrik à Harry Le Faux. Quand il fait de la bière, on a le son de la bière aussi un petit peu. Donc la brasserie s'affuxe encore et c'est possible pour visiter. We kunnen heel jong in die directie zetten, een zwaantje, dus we spreken bij de auto. Er is een Canadische arbeider, very young, one on the right, and there's another one over here, I think. Ja, goed, je ziet. Museum. So on the right we have the beer brewery Halve Maan with 2 local beers. Brugse Zot, it means the Fool of Bruges, and Straffe Hendrik, Strong Henry. When they are brewing beer you can smell it also a little bit, so this brewery is still in use. You can visit it, but above all, you can taste it. En terug de laagste brug opgepast, encore le pont plus bas, attention. Again the lowest bridge, be careful. Een beetje als Prestige en natuurlijk de mooiste, die staat in Brugge. Ici en face on a un très vue sur le Belfort, 83 métros, 47 cloches, un pavillon en haut et 366 marches. Et Belfort trouvé dans tous les grands villes en Flandre, c'est aussi un peu de prestige. Et évidemment, le plus joli est à Bruges. And from the west we have a very nice view on the Belfry Tower. It's 82 Belfry towers you can find all over Flanders in the most important towns. It was also a kind of prestige, and of course, Bruges got the nicest. En zo, dames en heren, is ook de een van onze rondvaart.
Verder wens ik u nog vooral een zonnige avond toe in Brugge. Ik vind het altijd een mooie laat hebben voor uw kapitein. En voor de mensen aan de rechterkant heel belangrijk, de handen midden in de boot alsjeblieft. Bedankt en tot ziens. Alors, mesdames et messieurs, c'est aussi le fin de notre tour. Encore une bonne journée à Bruges. C'est toujours possible un petit pourboire pour votre capitaine. Et pour les gens de voiture, très important, mettez les mains dans le bateau s'il vous plaît. Merci bien et au revoir. So, ladies and gentlemen, unfortunately this is also the end of our tour. I wish you a nice holiday in Bruges with a lot of sun. You can always leave a tip for your captain and for the people on the right. Very important, put your hands inside the boat please. Thank you very much. Goodbye. Merci bien. Tot ziens. Udah sampai. Tahu bang, dulu bang. Ini satu selesai. Ya sudah sampai, guys ya. Sudah sampai. Wanita sudah sampai. Udah selesai. Ya, selamat datang di kota Bruges, Belgia.